gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. Ook zij die met ons verbonden zijn via de livestream. Afgelopen dinsdag kreeg Jan Scheltema al applaus voor het controleren van de boeken. Vandaag krijgt hij de bloemen van de kerk voor het vele werk wat hij doet op de dienst en voor de diensten op de zondag. Ook Jaap Anema zal een bloemetje ontvangen. Hij zorgt ervoor dat we elke zondag een dominee en een organist hebben. Na de dienst staat de koffie klaar. De diaconiecollecte is bestemd voor de kerk, zij met en voor elkaar. En de tweede collecte is bestemd voor de kerk. Ernst Walstra is de organist en hij is onderweg. Ik geloof dat hij zich verslapen heeft. Lector is Willy Vlug. Voorganger is dominee Tietje Hipma. Ons intochtlied is Psalm 89, het eerste vers. En indien mogelijk zingen we dat staande. Wensen we u een gezegende dienst. Ons hart keren naar God. Wij mogen elkaar bemoedigen, omdat onze hulp is in de naam van de eeuwige, die hemel en aarde gemaakt heeft, die trouw blijft tot in eeuwigheid, die niet loslaat het werk van zijn handen. Genade voor jullie en vrede van God onze Vader, van de Heer Jezus Christus, in de gemeenschap van de Heilige Geest. Amen. Lieve mensen, fijn dat jullie hier vandaag allemaal zijn. Uit de dorpen, gasten die hier aanwezig zijn, fijn dat jullie hier ook zijn. We hopen met elkaar een goede dienst te hebben. Het is vandaag de 6e zondag van Pasen. Zondag Rogate heet die dienst van ouds. En dat was eigenlijk in het kerkelijk leven van vroeger af was dat zeg maar de biddag voor het gewas. Zo aan het begin van het seizoen, wat wij nu op de tweede woensdag in maart hebben. Rogate betekent vraag. Dus wij mogen God alles vragen wat wij nodig hebben. We mogen ook vragen om groei en bloei en vruchten. Het is vandaag ook Moederdag. Alle moeders die blij mogen zijn met hun kinderen. Kinderen die blij mogen zijn met hun moeders. En we denken ook aan moeders die geen moeder konden worden. En kinderen die geen moeder meer hebben. Maar alles mag er zijn in de ruimte van God. Lief en leed. De moeite en de vreugde. En in alles worden wij gedragen door God. Van de week las ik ook een stukje. We hebben dinsdag een gemeenteavond gehad. Ik hoop volgend jaar met emerita te gaan. En dan moet er weer een nieuwe dominee komen. En er was ook wel de zorg een beetje van, oei, zijn er wel nieuwe dominees? Nou las ik een bericht.
En dat gaat precies daarover. Ik zal het jullie voorlezen, een bericht van de Protestantse Kerk landelijk van 8 mei. Het moderamen van de Generale Synode ondersteunt het initiatief van dominee Mark de Jager en Gert de Kok, 2 jonge predikanten, om op eerste Pinksterdag, 28 mei, aandacht te geven aan het thema roeping. Dit kan in gebeden tijdens de eredienst, in gesprekken in de gemeente en in de prediking. De kerk is al eeuwen een gemeenschap die gedragen wordt door talloze mensen die zich geroepen voelen. Om zich in te zetten voor God en voor elkaar. Vrijwilligers en professionals geven hun tijd en energie om geloof, hoop en liefde te delen. En dan staat er een kopje predikantentekort. De komende jaren wil de Protestantse Kerk op allerlei manieren aandacht geven aan het thema roeping. Eerste Pinksterdag is het eerste moment. Het moderamen roept lokale gemeenten op deze dag aandacht te besteden aan roeping. Steeds minder mensen gaan theologie studeren en willen kerkelijk werker of predikant worden. In de nabije toekomst wordt een groot predikantentekort verwacht. Ook is het op veel plekken steeds lastiger om vrijwilligers te vinden, terwijl de vraag naar hulp op allerlei plekken juist toeneemt. Speciaal voor Roepingenzondag schreef dominee Gert de Kok het onderstaande gebed dat gebruikt kan worden in de Pinksterdienst. Ik wil nu dat gebed voor jullie uitspreken. Heilige Geest, u die met Pinksteren gewone mensen in beweging zette, kracht gaf, woorden in de mond. U die de verborgen kracht bent van de kerk. U die ons Jezus laat zien. Wij bidden u, roep vandaag opnieuw mensen naar voren die in beweging willen komen voor Jezus. Die hun krachten in willen zetten voor de kerk. Die een woord hebben voor de wereld. Zo bidden wij u. In de naam die u ons hebt laten zien. De naam van Jezus Christus. Amen. Ik las dit bericht nadat ik al de dienst had voorbereid. En ik wilde vandaag stilstaan, ook bij roeping. Het is namelijk zo, de meeste gemeenteleden weten het wel, maar in Jorvet, een dorpje hier 20 kilometer verderop, daar is een pioniersplek van de protestantse kerk. En daar wordt eigenlijk een nieuwe kloostergemeenschap gevormd met kloosterlingen die daar wonen binnen de muren en kloosterlingen buiten de muren. En op Pinksterzondag wordt die gemeenschap ingezegend. En ook hoop één van die kloosterlingen buiten de muren te worden. En dat gaat ook over roeping. En ik vind het mooi, ook een beetje spannend, maar ook mooi om daar vandaag iets met jullie te delen. En ik denk, het gaat allemaal over roeping. En het gaat over de roeping van ons allemaal. En daar wil ik graag vanmorgen met jullie bij stilstaan. Zullen we nu samen bidden aan het begin van deze dienst. Dank u wel, God, dat u ons hier samenbrengt. Mensen van ver af en dichtbij. En u kent onze harten, u weet wat er in ons leeft. Aan vreugde en zorg. Aan liefde. Of misschien ook boosheid.
U weet het allemaal, God, u kent ons. En wij brengen alles bij u. Wij brengen deze wereld bij u. Met al uw mensenkinderen, met heel de schepping. En wij bidden om alle mensen die in nood zijn. Door armoede, door geweld, door liefdeloosheid. En wij bidden, Heer, ontferm u. Wij bidden om de schepping in nood, omdat gedachteloos de bronnen worden uitgeput en de aarde wordt vervuild. En wij bidden, Heer, ontferm u. Wij bidden om alle mensen die zoekende zijn. Die uw roepstem niet horen. Die uw liefde niet voelen. Die uw licht niet zien. En wij bidden God om uw Heilige Geest in de levens van mensen. Hoor ons, Heer. Ook als wij u prijzen, want uw barmhartigheid heeft geen einde. Amen. Ik wil nu graag met jullie een lied zingen. Het is het lied van de dorre vlakten der woestijnen, in het Fries. En ik weet niet hoe Friestalig onze gasten zijn, maar het staat op de schermen, dus zing maar gewoon mee. Het komt helemaal goed, want we mogen ons verheugen als er dorre momenten zijn in ons leven, in deze wereld, dat God nieuwe bloei brengt. Ik zet mijn bril er even vooraf. Straks zult de dorre wasten nijen, grien in het grote blijdschap stil. Straks zal het wildland kleed vernijen, en als geroste bloeien stil, dan van een heel gevrucht doet trillen, zul je van heerlijk leven dat even wil het nog verliet. Dit is het wonder van de Heere, jaren zijn machten groten veren, hij jubeljen overwinningslied. Dan zul Gods herrie blijde kloften, rieguren hegen elke aard, geen onder kleren vrije loften, eeuwige blijdschap op haar hart. Dan vang je schrik nog eens bedriegen, zul ja mij ziels hechten stiegen, verlosten van de stieren hand. Daar zult je maasten nooit verliezen, God wil haar roepen en verkiezen. Hij maakt haar zelfs in Wij waren gisteren bijeen met de 17 kloosterlingen daar in Nijkleersten. Het is een hele oude boerderij waar de fundamenten uit 1625 zijn ongeveer.
Die is helemaal gerestaureerd de afgelopen jaren. En het is een kop-hals-roomboerderij. En in de kop, daar heb je zo'n opkamer, een beetje hoger. En daarboven de hege zolder, de hoge zolder. En daaronder de oude melkkelder waar de melk bewaard werd en kazen. En zo'n vloer met esstrikken en daaromheen zo'n stenen bankje. En er zit zelfs nog een oud stenen gewelf in, heel oud. En dat is de nieuwe kapel geworden. Daar zaten we gistermorgen bijeen. En we mochten allemaal iets vertellen over waarom wij mee wilden doen daar bij Nijkleerster. Waarom wij ons geroepen voelden. En op Pinksterzondagmiddag, dan worden de kleersterlingen ingezegend. En daarbij wordt gevraagd om ja te zeggen op de oude kloostergeloften. En dat zijn eigenlijk de oude roepingswoorden van de kerk. In de oude taal is dat de belofte van gehoorzaamheid, kuisheid en armoede. En in de taal van vandaag is dat overgezet naar de belofte van trouw, zuiverheid en eenvoud. Trouw, zuiverheid en eenvoud. Nou, we mochten dus allemaal iets vertellen over wat ons verlangen is bij Nijkleerster. En ik heb rondom die 3 woorden iets gezegd, dat zal ik straks verder vertellen. Maar ik heb ook om die 3 woorden heen de lezingen gezocht. Die trouw, daar horen we straks over trouw en betrouwbaarheid in Romeinen 5. En over de zuiverheid zingen we met Psalm 51. Schep mij een zuiver hart. En over eenvoud gaat het dat Jezus zegt, we mogen allemaal worden als een kind. In Mattheüs 18. We gaan straks luisteren naar die woorden. Het lied na de laatste lezing is nieuw en een beetje moeilijk. Dus we moeten straks even kijken als Ernst er nog niet is of ik het voor jullie kan voorzingen. Dat zullen we straks zien. Voordat we de Bijbel openen willen we bidden om Gods geest. Heer onze God, dank u wel dat u ons hier samenbrengt. Dat we mogen luisteren naar uw woord, dat u ons roept om mens te zijn, om uw liefde te ontvangen en met elkaar te delen. Om te groeien in geloof en hoop en liefde. Dat u ons roept om als uw kinderen in deze wereld te zijn. Als een hoop en een verwachting voor deze schepping. Dat wij uw belofte in deze wereld gaande mogen houden. Wij bidden God dat wij zo uw woord mogen ontvangen, uw geest mogen ervaren en gesterkt worden in ons dagelijkse bestaan. Om te leven met u en met elkaar. Dat bidden wij in Jezus' naam. Amen. Hoor dan nu het woord van de Heer uit Romeinen 5, vers 1 tot en met 5. Wij zijn dus als rechtvaardigen aangenomen op grond van ons geloof en leven in vrede met God door onze Heer Jezus Christus. Dankzij Hem hebben we door het geloof toegang gekregen tot Gods genade, die ons fundament is,
En in de hoop te mogen delen in zijn luister prijzen we ons gelukkig. En dat niet alleen. Wij prijzen onszelf gelukkig onder alle ellende, omdat we weten dat ellende tot volharding leidt. Volharding tot betrouwbaarheid en betrouwbaarheid tot hoop. Deze hoop zal niet worden beschaamd, omdat God liefde is in ons hart, is uitgegoten door de Heilige Geest die ons gegeven is. Wij zingen Psalm 51, vers 5. Schep in mij God een hart dat leeft en trekt. Geef mij een vaste geest die diep van binnen, zonder onzekerheid u blijft beminnen. Verwerp mij niet van voor uw aangezicht, ontneem mij niet uw heilige geest, o God. Laat uw heil mijn hart zich nu verblijden, en richt geheel mijn wil op uw genot. Dan zal ik zondags op uw wegen leiden. De tweede lezing is Mattheüs 18, vers 1 tot en met 11. Op dat moment kwamen de leerlingen Jezus vragen: wie is eigenlijk de grootste in het koninkrijk van de hemel? Hij riep een kind bij zich, zette het in hun midden en zei: ik verzeker jullie, als je niet verandert en wordt als een kind, dan zul je het koninkrijk van de hemel zeker niet binnengaan. Wie zichzelf vernedert en wordt als een kind, die is het grootste in het koninkrijk van de hemel. En wie in mijn naam één zo'n kind bij zich opneemt, neemt ook mij op. Wie een van de geringen die in mij geloven van de goede weg afbrengt, die kan maar beter met een molensteen om zijn nek in zee geworpen worden en in de diepte verdrinken. Wee de wereld met haar valstrikken. Het is onvermijdelijk dat er mensen ten val worden gebracht, maar wee de mens die de valstrik zet. En als je hand of je voet op de verkeerde weg brengt, hak hem dan af en werp hem weg. Je kunt beter verminkt of kreupel het leven binnengaan dan in het bezit van 2 handen en 2 voeten en in het eeuwig brandend vuur geworpen worden. Brengt je oog je op de verkeerde weg, ruk het uit en werp het weg. Je kunt beter met 1 oog het leven binnengaan dan in het bezit van 2 ogen in het vuur van de Gehanna geworpen worden. Waak ervoor ook maar 1 van deze geringen te verachten, want ik zeg jullie, hun engelen in de hemel aanschouwen onophoudelijk het gelaat van mijn hemelse Vader. Wij zingen gezang 782, vers 1, 2 en 3. We gaan het gewoon proberen. En ik ga het proberen voor te zingen voor jullie het eerste couplet. En als ik strand, dan merk ik het zelf. Maar het is in ieder geval een mooi lied om het te leren. Het koninkrijk is voor een kind dat zorgeloos speelt en dat zich in de wereldtijd nog niet verveelt. En ieder die eenvoudig wordt een kind gelijk, die heet de Heere Jezus welkom in zijn koninkrijk. Die heet de Heere Jezus welkom in zijn koninkrijk. Laten we het nog een keer doen en dan proberen jullie maar mee te zingen. Ja? Dan zingen we alle 3 coupletten.
Het koninkrijk is voor een kind dat zorgeloos speelt, dan dat zich in de wereld het nog niet verveelt. En ieder die eenvoudig wordt een kind gelijk, die heet de Heere Jezus, welkom in zijn koninkrijk. Die heet de Heere Jezus, welkom in zijn koninkrijk. De mensen willen macht en eren voeren strijd, en vroeg of laat ontdekken zij die zijdelheid. Maar ieder die eenvoudig wordt een kind gelijk, die heet de Heere Jezus, welkom in zijn koninkrijk. Die heet de Heere Jezus, welkom in zijn koninkrijk. Laat onbezorgd de kinderen tot Jezus gaan, en sluit uw grote mensen dankbaar bij hen aan. Want ieder die eenvoudig wordt een kind gelijk, die heet de Heere Jezus, welkom in zijn koninkrijk. Die heet de Heere Jezus, welkom in zijn koninkrijk. Nou, dat gaat toch voortreffelijk, hè? Ja. Gemeente van onze Heer Jezus Christus, broers en zusters. Ik wil graag beginnen met voor te lezen wat ik daar gistermorgen heb voorgelezen in de kapel in Nijkleerster. Ik had het in het Fries geschreven, ik vertaal het ter plekke even in het Nederlands. Dan gaat het mooi langzaam. Mijn verlangen is om als kloosterling van Nijkleerster de woorden van trouw, zuiverheid en eenvoud altijd weer in mij rond te dragen. Trouw betekent voor mij betrouwbaarheid, duurzaam leven. En trouw brengt mij bij de ladder van hoop, zoals Paulus daarover schrijft in Romeinen 5. Zelfs in de diepste ellende mogen wij ons gelukkig prijzen. Want de ellende brengt ons tot volharding. Volharding brengt ons tot betrouwbaarheid. En betrouwbaarheid brengt ons tot hoop. En in die hoop komt de Heilige Geest ons tegemoet. En laat ons hart overstromen van Gods liefde. Zuiverheid betekent voor mij doorschijnend te worden van Gods liefde. Ik hoor Psalm 51. Een zuiver hart, schep mij dat, o God. En ik hoor de bergreden. Gelukkig die zuiver van hart zijn, want zij zullen God zien. En Dag Hammarskjöld, destijds secretaris-generaal van de Verenigde Naties, die gebruikt het beeld van een lens waar het licht doorheen schijnt. Die in licht verandert. Een heldere lens die doet niet anders dan het licht opvangen, bundelen
en laat het doorschijnen. Eenvoud betekent voor mij worden als een kind. Als klein meisje ging ik met ons mem, met onze moeder, naar de waslijn te was ophangen. En als wij in de hof door het gras liepen, dan zorgde ik ervoor dat mem niet op de madeliefjes stapte, die mooie kleine bloemetjes. Worden als een kind, in een heilig spelen. In de vreugde om wat groeit en bloeit. In de vanzelfsprekende zorg en liefde en werkzaamheid van mensenkinderen in de hof van de schepping. Ruimte voor God om mens te worden. Dat is mijn verlangen. Trouw, zuiverheid, eenvoud. Het zijn woorden, denk ik, die we allemaal in ons om mogen dragen. Wat ook van ouds is gedaan in de kerken. En wat denk ik, die 3 woorden, hè, die worden de evangelische raden genoemd. De raadgevingen vanuit het evangelie. Zo mogen wij leven als kinderen van God. Met trouw, met zuiverheid en met eenvoud. Ik wil er nog een paar dingen bij zeggen bij die woorden. Die trouw, gehoorzaamheid ook, hè. Gehoorzaamheid is niet van, en nou moet je doen wat ik zeg. Maar gehoorzaamheid is gehoor geven. Horen wat er om mij heen gebeurt. Horen wat mensenkinderen tegen mij zeggen, wat God tegen mij zegt. En daar antwoord op geven. Als mensen mij iets vragen, dat horen en daar antwoord op geven. Daar aandacht aan geven. Als God mij roept, daar ja op zeggen en niet wegkruipen. Je zou ook kunnen zeggen, gehoorzaamheid, trouw, het heeft te maken met aandachtig leven. Dat we niet zomaar een beetje rondlopen, rondrommelen en ons verliezen in allerhande bezigheden. In de drukte van het werk of in het vertier en de verslavingen van computerspelletjes of noem alle dingen maar op. Maar dat wij aandachtig leven, dat we voelen waar het om draait in ons leven. Dat God ons roept om werkelijk mens te zijn. En dan vind ik dat woord trouw heel mooi, omdat dat mij doet denken aan dat laddertje van hoop, noem ik dat zelf maar, waar Paulus het over heeft. Dat je ook in de misère, dat je juist tot hoop kan brengen, omdat dat vraagt om volharding. En dat die volharding jou juist trouw en betrouwbaarheid kan leren. En dat daarin de hoop groeit. En een hoop, en dan komt het opeens van de andere kant. Een hoop die niet beschaamd wordt. Want God zal ons hart volgieten met de liefde van de Heilige Geest. Het stukje wat wij kunnen doen is volhouden. Volharden. En betrouwbaar zijn. Duurzaam leven. En dat is niet zo makkelijk in onze tijd. Want het is zo vluchtig allemaal. De dingen die we kopen zijn vluchtig en dan gaat het maar weer gauw weg. De relaties zijn vaak vluchtig en dan doen we maar weer wat anders. Maar daar worden we niet gelukkig van. Wat ons gelukkig maakt, zegt God,
is dat wij duurzaam en trouw en betrouwbaar zijn. Daar zit de diepte in van Gods goedheid. En dat mogen we met elkaar oefenen. En in dat oefenen van die trouw en betrouwbaarheid en duurzaamheid, en dan gaat het om heel ons leven, onze relaties, ons koopgedrag. We hebben onze mooie deelwinkel, waarin we ook de duurzaamheid oefenen. En in die volharding, in die duurzaamheid, komt Gods geest ons tegemoet om ons vol te gieten met liefde, met hoop. Dat is het eerste, de trouw, de gehoorzaamheid, het gehoor geven, het aandachtig leven. Het tweede is die zuiverheid. Dat kan natuurlijk zomaar misgaan. Dat zien we aan de hele sores rondom het celibaat in de Rooms-Katholieke Kerk. Waar mensen moeite mee hebben om zich daaraan te houden en soms juist hele verkeerde wegen gaan. Maar waar het om gaat is, schep mij een zuiver hart, God. Dat wij helder zijn, dat we doorschijnend zijn voor Gods liefde. Ons leven kan zo vertroebeld raken dat niemand daar meer de liefde van God in kan zien. Maar als we helder worden, dan kan Gods liefde door ons heen schijnen. En ja, weet je wel, wij deden vroeger met zo'n brandglas. Dan verzamel je de zonnestralen en dan kon je zelfs een gaatje ergens in branden. Dus in zo'n lens kan het licht van God zelfs geconcentreerd raken, zodat het nog helderder, nog warmer ergens kan schijnen. Zo mogen wij een lens, een heldere lens zijn voor Gods liefde. En dat heeft te maken met dat wij, dat ons leven gericht is op wat God van ons vraagt. Dat we onze roeping volgen om kind van God te zijn. Daar worden we helder van. Nou, en dan voel ik al de troebelheid in mijn eigen leven. Dus ja, we komen daar nooit aan toe. Maar we mogen daar wel op gericht zijn om meer en meer helder te worden. Zoals Jezus helder was voor Gods liefde. Dat is het tweede, de zuiverheid. Schep mij een zuiver hart. De mensen die zuiver van hart zijn, zij zullen God zien. En dan het derde, worden als een kind. Het is echt een van mijn allereerste herinneringen dat ik maar eens mem naar het hoofd kwam, waskop hing je net zo'n mooie, de zon is nou even weg, maar zo'n stralende meidag met al die bloemetjes in het gras. Ja, en dan denk ik, zo mag het zijn, hè? Dat je als een kind mag spelen in het gras en kijken naar de korenbloempjes en genieten van de vanzelfsprekende zorg van mensen om je heen. Worden als een kind. We hebben daar net over gelezen, hè? Dat is wel een woest verhaal trouwens, wat we gelezen hebben uit het evangelie, over ogen die uitgerukt worden en zo. Maar de kern van het verhaal is dat Jezus zegt, de vraag is, wie is het belangrijkste, het grootste in het koninkrijk van God? En Jezus zegt, als je niet wordt als zo'n kind, dan kun je dat koninkrijk niet binnengaan. Dan ben je niet in de ruimte van God. En dat kind, dat heeft te maken met nederigheid, met kleinheid. En dat wil niet zeggen dat dat iets is van waardeloosheid of in die zin nederig, maar dat heeft te maken met dat je met open handen leeft. Dat je in de vanzelfsprekendheid leeft dat je Gods zorg nodig hebt. Gods liefde, de liefde van een vader, een moeder op aarde en in de hemel. Worden als een kind. En Jezus zegt,
Die kleinen, die hebben allemaal een engel voor het aangezicht van God. Ik denk dat daar dat beeld van die beschermengelen vandaan komt. Hè? Dat er boodschappers zijn die naar God kijken en naar dat kind kijken en die dat kind in het licht van God bewaren. Dat is de kern van wat Jezus zegt. En zo mogen wij leven als kinderen, in het gras, in de bloemen, in de zorg voor elkaar. Wetend dat er zo'n boodschapper is die ons voor de ogen van God bewaart. En dan zegt Jezus, als je dat beeld aantast, als je die kleinen veracht, nou dan kun je maar beter in het vuur geworpen worden. En dat vuur, Jezus heeft het dan over het Gehenna. Het Gehenna is een oude vuurplaats beneden bij Jeruzalem, waar destijds een godloze koning zijn kind doorheen liet gaan. Dus een kinderoffer bracht, dacht dat hij zo God kon behagen of de goden kon behagen. En dat is precies wat God dus helemaal niet vraagt. En Jezus zegt, als je een van die kleine veracht, nou dan kun je maar beter daarin. En dan kun je maar beter je ogen uitdrukken. En ik geloof, als we die woorden van Jezus horen, ik geloof dat je daar net zo lang op moet kauwen totdat je de liefde daarin hoort. Want Jezus wil niet anders dan de liefde van God brengen. En ik denk dat de liefde van God in die ruige woorden van Jezus daarin zit, dat als we bij onszelf merken, als er iets is dat ons hindert, dat ons weghoudt van die eenvoud, dat je echt rigoureus mag zeggen, weg daarmee, dat mag in het vuur, dat mag verteerd worden. En dat hoeft niet meer, want zo wil God het niet. Wij mogen als dat kind leven, in die vanzelfsprekende liefde van God. En die eenvoud, die mogen we met elkaar oefenen. Dat heilig met elkaar spelen als kinderen van God. Trouw, zuiverheid, eenvoud. De evangelische raden. Ik hoop dat wij daarin samen mogen oefenen. Dat wij ons daarin samen mogen laten roepen door God op de weg van Jezus. Amen. Laten we nu met elkaar een lied zingen. Gezang 886. We zingen de Nederlandse en de Friese versie achter elkaar.
lager, denk ik. Ik zing even één zin voor. Aber heilig bin van jou. Ja? Aber heilig bin van jou. Ben van jou, mijn Heer. Jou dat ik mijn ziel en zin. Mijn God dat ik. Zet me net in vuur en vlam. Kom en af mijn leef. Aber hart ik ben van jou. Ben van jou, mijn Heer. Wij willen nu samen danken en bidden. En misschien is er iets wat jullie willen noemen voor het dankgebed, voor de voorbeden. Dan is daar ruimte voor. Zullen we dan samen bidden? Heer onze God, wij danken u dat, voor uw woord, dat licht en leven schept. Voor uw woord dat mens geworden is in Jezus onze Heer, bij ons heeft gewoond, in ons leeft. En dat wij uw geest mogen ontvangen, uw adem, om te leven als kinderen van u in deze wereld. En wij bidden God dat vertrouwen in ons sterk mag zijn. Dat wij leven met u en samen als kinderen van u. Wij bidden God dat wij uw roepen mogen horen. Wij bidden ook voor uw kerk in deze wereld die soms zo broos is, waarin we zo aan het zoeken zijn. Geef ons daarin ook vertrouwen, Heer. Het is uw kerk en uw geest zal ons bewaren. Wij bidden God voor deze wereld. Voor al uw mensenkinderen. Voor al die mensen die naamloos ten onder gaan. Wij bidden om aandacht, om liefde. Wij bidden God voor alle mensen die proberen met trouw, met zuiverheid en met eenvoud te leven. Aan uw roeping gehoor te geven. Wij bidden voor elkaar om uw geestkracht. Dat wij elk in ons eigen leven en samen als gemeente uw evangelie mogen leven in woorden en daden. Bewaar ons, o God, en help ons om in vreugde en vrede te leven. In de stilte willen wij bidden en alle mensen bij u brengen die in ons hart zijn, die uw liefde nodig hebben, die onze liefde nodig hebben. Wij bidden tot u en luisteren naar u.
Met elkaar willen wij de woorden bidden die Jezus ons heeft gegeven. Onze Vader die in de hemelen zijt. Uw naam wordt geheiligd. Uw koninkrijk komen. Uw wil geschieden. Gelijk in de hemel als ook op aarde. Geef ons heden dagelijks brood. En vergeef ons onze schulden. Gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in de eeuwigheid. Amen. Dan is het nu tijd voor de collecte en daarna zingen we ons slotlied, gezang 723. Het is misschien nog wel even leuk om te vertellen dat de viering op Pinksterzondagmiddag in Nijkleerster, dat is in Jorvert. Ja, daar willen natuurlijk heel veel mensen heen, maar dat gaat gewoon niet omdat de kerk niet zo groot is. Maar er wordt ook een livestream van uitgezonden, dus als iemand die dienst wil zien, dat zal ook later terug te zien zijn, denk ik, dus dan kan dat altijd nog. En op Pinkstermaandag dan is er open dag. Dan kan iedereen daar even kijken op het nieuwe Kleerster Westerhoes. Dus wie dat wil. Zullen we dan nu gaan staan en ons slotlied samen zingen? Amen.
Wij zijn bijna aan het einde gekomen van deze dienst. Jullie zijn hartelijk welkom om straks nog een kopje koffie te blijven drinken. En dan mogen we straks ieder weer naar onze eigen plek gaan als kinderen van God. Met Gods zegen, om ook tot zegen te zijn. De genade van onze Heer Jezus Christus en de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest zij met u allen. Amen.